De brandwacht riep mij 2 tankauto's spuiten en meerdere wetterwijnen uit van de brand. Omdat het Vochtelerveen tegen droeg is. Door de frost, al het vocht is eruit getrokken en het is gewoon, ja, staat droeg als hop. Dus het had maar een vonkje nodig en het brandt. En hier in de Vochtelo hebben we natuurlijk een geschiedenis. Hier had een Perelien had het hier behoorlijk brand. Dus er is direct opschaald naar middelbrand. En ja, ter plekke zijn ze van, ja, dat weten we net of we dit wil horen. We hebben wetter nodig. Dus laten we alsjeblieft opschalen naar gruttebrand. De brandwacht van Appelskeer hier de Oranje weken krijgt oefenen op een nieuwe Amerikaanse methode. Die wordt gebruikt bij het bestrijden van natuurbranden en die kennis kan gelijk toepast worden. En dat is met grote slangen, een lange slang ertussen en daar koppelstikjes tussen, zodat je in die lange slang meerdere plakken hebt om het vuur te bestrijden. En dat werkt heel erg goed. Zij is de brand heel gauw en goed insluiten. Uiteindelijk is een gebied van 100 bij 200 meter afbaand.